Zo, Steve. Goedemorgen, daar ligt een aardig stapeltje op. Ja, Stephen King. Omdat het toch bijna Halloween is. Ja, het zijn allemaal Stephen King films van die man die heeft een partij boeken geschreven. Ja. Ongelooflijk veel. Waar haalt hij het vandaan? Werkt hij met ghostwriters of zo? Schrijft hij het allemaal zelf? Maar ik heb het idee dat hij gewoon alles schrijft wat in hem opkomt. En ja, het ene zal ongetwijfeld beter zijn dan het andere. Ik heb een keer... Heb jij veel boeken van hem gelezen? Nee. Ik heb een stuk of wat filmen natuurlijk wel van hem gezien. En ik heb... It heb ik gelezen. En ik heb... Frank hoor. Ik weet dat Erik, die las ontzettend veel Ja. van hem. Herinner ik me nog. Goed, maar ik denk dat ik 2 of 3 boeken van hem gelezen heb. Maar ik weet niet eens meer welke. Behalve It. Dat is dan degene die ik nog wel onthouden heb. Maar er is heel veel van hem verfilmd. Ja, ook met wisselend succes. Met wisselend succes. In ieder geval wat mij betreft met wisselend succes. Ja. En daarmee bedoel ik niet hoe trouw het is aan het boek, want dat interesseert me eigenlijk niet zo. Nee, maar het zijn ook lang niet allemaal goede films. Het is natuurlijk Precies. heel makkelijk om een King-verfilming te pakken, want dan heb je in ieder geval de naam al mee. Ja. Dat werkt in de promotie natuurlijk een heel stuk makkelijker. Ja, het is ook een label, hè. Maar ja, gebaseerd op, of weet ik veel wat. Je kan niet altijd een John Carpenter hebben die zijn naam eronder zet. Maar het is voor mij, wat mij betreft zo, dat een film moet op eigen kracht. Ja. Kan op eigen kracht, moet ik hem goed vinden of niet. En hoe trouw die is aan het boek en of dat nou ingewinkeld is of selectief. Ik denk en dat dat niet je alles erin terugkomt en zo. Ik denk dat je niet zo belangrijk. Ik denk dat je onbewust toch altijd wel een beetje een vergelijking gaat maken met het boek hoor. Als je hem gelezen hebt en je kijkt dan naar de film of andersom. Onbewust ga je ze altijd met elkaar vergelijken. Maar het is... Kan ik me voorstellen. Maar ja, ik dat is ook het probleem met probeer wel altijd om dat zoveel mogelijk als losstaande media te blijven zien. Hetzelfde geldt als er nog eens een keer een tv-serie van gemaakt is of een game of wat dan ook. Het zijn allemaal losstaande media die elkaar aanvullen. Nou, datzelfde krediet vind ik moet je een remake ook geven. Hè? Want als een film gebaseerd mag zijn of geïnspireerd mag zijn door of gebaseerd op of ontleend aan iets wat waar is, echt is gebeurd of iets wat of een boek. Waarom mag dat dan niet een andere film zijn? Ja, nee, absoluut hoor. Want dan, mijn oog wordt gelijk al hier naartoe getrokken. Ja, Carrie. Ja. Dit is de remake, geloof ik. De ding is inmiddels een remake. Of is dat de originele? Ik weet het niet. Sissy Spacek. Oh, dat is de originele verfilming. Ik weet nog dat ik hem zag in de bios. Oké. Toen was ik er wel van onder de indruk hoor. Ik vind het ook een van de meer geslaagde Stephen King verfilmingen. Maar de eerlijkheid moet ik zeggen dat ik de remake ook gewoon heel erg leuk vond. Althans de laatste, ik weet niet hoeveel remakes er zijn. Ja, die viel mij ook niet tegen. De laatste remake. Ja, ik heb slechtere remakes gezien inderdaad. Maar weet je wat ik me nog herinner, want het is al een poos geleden, die originele, die Sissy Spacek, Brian De Palma. 70's? Ja, ik heb hem toen in de bios gezien. Nou, ik kan het zo gauw niet vinden. Maar voor de euro. Ik herinner me nog dat iedereen, want Brian De Palma, best een grote naam, en iedereen die vond de climax, waarin Spacek helemaal ballistic gaat en al die dingen die die ballroom doet, waar die prom night gebeurt. En De Palma die had dat die had dat gelijktijdig gesegmenteerd. Dus die had verschillende invalshoeken had hij dat al gefilmd en gedaan. En in de tijd parallel gezet, maar in verschillende vakjes binnen het beeld. Wat 24 later ook deed. Ja. Maar ik vond dat juist omdat het de klimaat... Ik weet nog, want iedereen die vond dat een geniale vondst van De Palma. En ik niet. Ik vond het juist heel erg verstorend werk. Ja. Omdat het heel erg afleidt. Je ziet wel dat er heel pandemonium aan de gang is. Maar
Maar je komt ogen tekort. Ik zat te kijken. Ik denk, jezus, wat gebeurt nou waar en hoe en misschien heeft hij dat gedaan voor de herkijkbaarheid. Misschien juist. Ja, het zou kunnen, maar ik heb hem toen... En omdat, wat ik me zo kan voorstellen, is dat je daarmee iedereen een soort andere beleving van hetzelfde moment geeft. Ja. Hij zal er ongetwijfeld een bedoeling mee hebben gehad. En iedereen die vond het een geniale vondst van hem. Maar ik niet. Nee, ik vond het verstorend. En dat vind ik met terugwerkende kracht eigenlijk lekker gewoon nog steeds. Ja, ik heb me er niet zo aan gestort, geloof ik. Nee. Maar, het is later niet gedaan in die herverfilmingen. Is het gewoon nee, klopt. Dat was gewoon monofocaal hebben ze die scenes gewoon blijven. Maar De Palma die had dat in van die segmenten staan. Maar verder, SpaceX vond ik erg goed in die film. Ja. Nog een jonge actrice. Het is ook gewoon een goed verhaal. Ja. Er zijn ook miniseries gemaakt. Hè? Ik vond Rose Red vond ik leuk. Dat is een beetje een Winchester House-achtig verhaal. Ik heb hem niet meer zo paraat, want ik heb hem heel lang geleden gezien. Dan hebben we echt over 15, misschien wel 20 jaar geleden. Ja, dat zou eens kunnen. Volgens mij hebben we hem toen in Drenthe gezien. Dat zou ook kunnen, ja. En ik heb hem ook... Het is een miniserie, hè? Het zijn 3 afleveringen. Het is een hele zit als je wil kijken. Ineens. Ja. Maar ik vond hem best goed. Hij is een beetje tam. Het is ook, ik weet niet. Hij is bij mij niet zo blijven hangen. Nee, ik vond hem aardig. Nou, The Shining. Natuurlijk ook van King. Ja. Ja, dat vind ik ook een beetje oud. We hebben het al eerder over gehad. Maar Kubrick, ja. Die film wordt gered door Jack Nicholson. Ja. Wat mij betreft. Ja. Ik vind het verhaal op zichzelf ook niet zo heel boeiend. Wat erachter zit. En ja, die Kubrick... Zijn manier van filmen, dat is gewoon niet zo mijn smaak. Het meest moest ik lachen om dat ventje. Heb jij de remake gezien? Of een soort van remake? Die heb ik gezien. Ja, was ook een miniserie was dat. Ja, die heb ik gezien. Ja. Oké, ja. Ja, je mist Nicholson. Wonderlijk genoeg. Mr. Kubrick niet zo, maar Nicholson wel. Nicholson ja, wel. Die heeft dat maniacale natuurlijk. Ja, er zijn maar heel weinig acteurs die dat natuurlijk... Dat is vaak de kritiek die erop gegeven wordt. Hè? Want dat is dan weer niet wat in het boek staat. In het boek wordt die gek. En bij Nicholson merk je al gelijk dat er een steekje los is aan hem. In dat karakter. En misschien in het echt ook wel. Maar dat is de kritiek op die film. Maar dat vind ik niet de zaken doen. Nee, want ik vind het wel werken. Wat Nicholson doet, werkt binnen de context van de film. Juist daarom misschien wel. Ja, en die geeft een bepaalde lading aan het hele verhaal. Want het verhaal is hetzelfde. Ja. En die geeft een bepaalde lading aan het verhaal mee die ik miste in die remake. En daarmee voelde die... Urgentie misschien ook wel. En daarmee voelde die gelijk een stuk tammer. Ja. Dus, nou ja, goed. Niet slecht. Maar niet... Laten we zeggen, niet zo onderhoudend toch als die Kubrick film. Ondanks Kubrick. Maar, vond ik. Maar goed. Als we het over onderhoudend hebben, dan is er van dit rijtje wat nu voor mijn neus ligt, is er eentje die er echt uitspringt. Vertel. Dat is Needful Things. Ja! Oh, maar dat ben ik met je eens. Dat is een fantastische film. En volgens mij, ik weet niet, maar volgens mij... Niet super creepy, niet super... maar niet The Shining of It. Ja, niet van dat... Nee, het is een beetje onder de radar of zo. Ja. Volgens mij zijn jij niet... Nou, ik weet het niet. Maar de enige die ik ken is natuurlijk onzin. Maar het is niet iets waar je veel over hoort of leest. Nee, het is niet een van de grote Stephen King films. Maar wat mij betreft wel een van de beste. Ja, maar dat ben ik met je eens. Ja. De Max von Sydow. Max von Sydow. Ja. In de hoofdrol als oude antiekhandelaar. Ja, in Salem's Lot heb je hetzelfde. Wat ik ook leuk vind, trouwens. In Leland Gaunt heet die. Ja, het is... in Salem's Lot heb je hetzelfde thema met zo'n antiekhandelaar.
Alles, maar het is in essentie... Ed Harris doet er ook aan mee. Het is in essentie een zombiefilm. Niet voor things. Ja. Alleen op een heel andere manier steeds zou denken. Dit is dus ook eentje die ik denk ik al 15 jaar niet meer gezien heb. Ja, maar ik ben mee eens. Die is dus wel blijven hangen. Goeie film. Ja, ben ik mee eens. Ja. Die ik ook gerust denk ik binnenkort nog een keertje moet gaan kijken. Want het is al veel te lang eigenlijk. Vind je van It? Ik vond It goed. Welke It? Die laatste van Dinges? Of nee, de originele. Die vond ik goed tot aan de climax. Als je is lang geleden gezien, hè? Een paar jaar. Want ik vind, de tijd is niet zachtzinnig geweest voor hem. Het is wel erg gedateerd als je het nu ziet. Ja, maar mijn grote probleem met It kwam een beetje op het moment dat ze het monster lieten zien. Ja. Ja, te veel daarvan. Ja. Ja. Echt op het einde. En, ja. Eigenlijk doet die film alles goed. Maar op het einde werd het een beetje te... Maar er zit wel... clownesk. What I did there. Dat zei hij. Ja, dat zei hij wel. Maar ik vind wel... Want ik vind, laten we zeggen, de laatste versie van It... Die vond ik best aardig. Het is een film die het heel lang heel goed heeft gedaan, maar die ook echt wel toe was aan een likje verf, zeg maar. Ja. En dat doet niks af aan wat ik van die oude vond. Die nieuwe vind ik meer een soort aanvulling op wat deze was. Ja. Ook vertelt het natuurlijk wel hetzelfde verhaal, maar... Ja. Dan dat het echt die oude vervangt of zo. En weet je waar ik dat nou niet bij heb? Want hij voelt, vind ik, gedateerd. Die eerste hit. Ja. Dus, uit 1980 of zo. En waar ik dat niet bij heb, is, maar dat is een persoonlijk favorietje ook van mij, met Stephen King verfilmingen, Salem's Lot. Kan ik me voorstellen, ja. Als ik nu naar de eerste Salem's Lot, want hij is ook een keer opnieuw gemaakt. Staan achter elkaar. Maar de eerste Salem's Lot, dus met David Soul, weet je wel, van Starsky & Hutch en zo. Die tijd nog. Ook nog voor de euro. Ja, toen guldens nog guldens waren. Van Toby Hooper, hè? Dat wist ik niet eens meer. Ja, van Toby Hooper. Toby Hooper, hij heeft dat geregisseerd. Van Texas Chainsaw. Ja, Fame. die, ja. En van voor de mensen die dat misschien niet weten. En van, hoe heet die? Poltergeist. Ja. Vond ik overigens wel beduidend minder, maar dat... Ja, akkoord. Maar goed, het is wel een naam. Toby Hooper is wel een naam. Ja. En inmiddels overleden. Poltergeist overigens denk ik wel de allereerste horrorfilm die ik ooit heb gezien. Maar dat even volledig aside. Ik ben nog iets jonger. Ja, ik zit me voor te stellen, die film. Want hij is ook wel een beetje gedateerd. Ja, ik denk dat ik hem gezien heb toen ik 12 of 13 was. Dus dat was, in ieder geval, met Salem's Lot voelt het niet gedateerd, maar voelt het nostalgisch. Daar zit een verschil. Ja, dat denk ik ook wel. Dat... en ja, ik weet dat Toby Hooper met beperkte middelen moest werken. Ze hadden toen nog geen digitale technieken. Dat komt vaak een film wel ten goede, hoor. En toen ze dat vampiertje voor het raam lieten zakken, zag ik het nylon draadje, zag ik dat zitten en zo. En ja, maar op een of andere manier voelt dat anders. Maar dat zal persoonlijk zijn. Nee, maar dat gedateerde maakt dan plaats voor een soort warme nostalgie. Weet je wel? Dus waar ik met die eerste It naar zit te kijken, dat ik denk, ja, god ja, een nieuw likje verf was niet erg. Was wel nodig, hè? Ja. Dat heb ik met Salem's Lot heb ik dat totaal niet. Nee. Terwijl daar ook, je kunt geen maar heeft dat niet ook een klein beetje met persoonlijke voorkeur te maken? Ongetwijfeld. Dat je dat
Ongetwijfeld. Maar op een of andere manier, ja, het is een goed verhaal ook. En dat sowieso, ja. wel een typisch King verhaal. Maar vanuit datzelfde zaadje, hoe vind je Pet Sematary dan oud geworden? De eerste. Ja? Ja, die vind ik goed oud geworden. In de zin van, daar heb ik diezelfde nostalgie. Die kan je nog steeds gewoon kijken. Ja, die vind ik wel. Ja, ik wel. Want die is ook geremaked, geloof ik. Ja. Die heb ik dan overigens nog niet gezien. Maar... Ja, die heb ik wel gezien. Daar was, men vond dat niet veel. Over het algemeen. Ja, als ik de pers mag volgen. Wat men vindt, dat betekent bijna automatisch dat hij het bekijken misschien wel waard is. En dat was hij ook wel. Maar hij had niet... Hoe zeg jij dat altijd? Je ne sais quoi. Van die oorspronkelijke. Nee. Want daar zit ook die nostalgie in. Ja, maar nogmaals, dat kan, wat jij zegt, ook persoonlijk zijn. Nee, maar wat we net natuurlijk al zeiden, ik bedoel, er zijn heel veel Stephen King boeken, er zijn heel veel Stephen King verfilmingen. En ja, god, ze zijn gewoon niet allemaal heel even. Over het algemeen wordt Storm of the Century een van zijn beste verfilmingen gevonden. Ja, ik vond het niet zo bijzonder. Ik ga even heel snel spieken. Tim Daly en Colm Feore, op zich geen onaardige acteurs, maar ik heb hem overigens niet gezien, maar die duurt ook wel lang, zeg Jezus. De Langoliers, dat vond ik wel. 256 minuten. Ja, dat is ook een miniserie ook. Maar hoe heet dat? De Langoliers, heb je die gezien? Nee? Over die mensen die in een vliegtuig zitten en plotseling de tijd helemaal kwijt zijn en zo. En in een soort parallele werkelijkheid terechtkomen. Dat klinkt heel erg los. En waarin beestjes dat klinkt heel erg Snakes on the Plane. Ja, maar dan... het is een beetje raar ingewikkeld verhaal. Maar in ieder geval... mensen zitten in een vliegtuig en ze raken de wereld kwijt waaruit ze vandaan komen. Mm-hmm. En uiteindelijk landen ze dan wel ergens, maar... Leg je erbij? Ja, Langoliers zie je. Nee. Ga door hoor, ik luister. Hoe heet dat? En dan blijkt dat ze in een andere tijd zitten en zo. Die in Stockwell. Cool. En die vond ik ook wel aardig. Die vond ik ook wel aardig. Maar ja... God Riding the Bullet bijvoorbeeld. Een soort weerwolverhaal waar weinig aan. Ik heb het idee dat Stephen King misschien wel op zijn best is als het niet heel erg expliciete horror is of zo. Nee, maar hoofd van die King-verfilmingen zijn dat eigenlijk ook niet. Nee. Het is geen expliciete horror. Nee, het is geen slasher. Nee, of dit wat hij bij een zombiefilm komt is niet Full Things, waar we het net over hadden. Ja. En dat is, als het al een zombiefilm is het in ieder geval totaal iets anders dan wat je erbij voor zou stellen. Ja. Weet je, ik moet wel lachen als er dan, wat je in de pers leest, als er een slechte King-verfilming, ik volg het altijd en ik herinner me dat nog wel, als er dan een slechte King-verfilming was. Was de kritiek altijd dat de boeken zich zo slecht laten verfilmen, omdat King zo detailistisch schrijft en zo. Ik denk dat wel mee was. Ja, ik kan dat niet goed overzien, ik weet het eigenlijk niet zo goed, maar dat is een vaak gehoord argument, dat King veel zijlijnen verweeft in zijn verhaal die zich lastig mee laten nemen in de verfilming, wat op zichzelf waar kan zijn. Je kunt niet te veel... Ja, maar wat ik dan denk, dat is inderdaad moet je dan altijd een boek 1-op-1 verfilmen? Nee, natuurlijk niet. Nee, maar dus ik vind dat altijd een beetje een elitair argument. Ja, precies. Het boek was beter. Ik heb een boek gelezen. Ja, ik heb het boek gelezen en dat was veel beter. Ja, goed, dat kan. Een slechte film gemaakt. Kan.
Ja, maar dan is film het gewoon geen goede film. Kijk, een verhaal moet gewoon kloppen. Of het nou in een boek is of in een film. Zo is het. En het zijn twee volledig aparte media natuurlijk. Wat vinden we uiteindelijk van de King-verfilming? Aanbevelenswaardig? Is het automatisch? Ja, is het een aanbeveling als er staat gebaseerd op een boek van Stephen King? Niet op voorhand. Nee. Omdat er net zoveel goede als slechte Stephen King verfilmingen zijn. Kijk, voor genre... Geldt eigenlijk voor elke film. Ja, dus ik snap dat ze het erop zetten. Want het is nou eenmaal gewoon een verkooptrucje natuurlijk. Voor marketing, ja. Ja, Stephen King, dus dan zal het wel wat zijn. Vind ik het een automatische aanbeveling? Nee, zeker niet. Kijk, voor een genre-liefhebber is het natuurlijk... als jij nou een horrorfan bent. Sorry? Als jij nou een horrorfan bent. Dan is het niet een automatische garantie voor een goede film. Nee. Je weet hooguit al sneller en wat beter waar je in terecht komt. Omdat een King-verhaal is natuurlijk wel heeft natuurlijk ook wel een bepaald sausje wat er in zit. Ja. Maar is het automatisch goed, zelfs voor een horrorfan? Nee, dat denk ik niet. Nou, maar goed, Pet Sematary kan je gewoon naartoe gaan, anders worden we niet verder. Tuurlijk. Maar Riding the Bullet bijvoorbeeld niet. Nou. Ja, in mijn geval zou ik zeggen The Shining, ja, nee. Dus ik vind het een beetje moeilijk om automatisch al te zeggen van... er staat Stephen King op, dus goed. Zou je hem wel gewoon blind mee kunnen nemen uit de grabbelbak bij de Mediamarkt? Dat ben ik met je eens. Ja. En dan kan je kijken en de ene zal je wat beter vinden dan de andere. Maar als liefhebber weet je wel in ieder geval dat je een King-verfilming krijgt. Dus dat het verhaal in ieder geval... Kijk, Carrie is eigenlijk een drama, hè? Ja. Het feit, een high school drama. Het feit dat er een bloederig einde aan zit, maakt het toch geen horrorfilm, denk ik. Dat denk ik ook. Maar goed. Oké. Nou. De slechtste Golden Years. Jezus, wat een niet door te komen. God, echt. Golden Years. Ja, man. Hou op, joh. Ik weet dat ik daar ooit aan begonnen ben. Ja, dat is niet door te komen. Ik weet niet eens meer of ik hem afgezien heb. Nee. Ik heb hem wel afgezien. Ooit. Maar niet aan beginnen. Niet doen. Nee. Niet laten verleiden. Zie, ik heb wel hier ook de remake van Salem Slot. Ja, dat zag hem inderdaad staan. Ja, leuk. Mooi. Oh, dan hebben we de Thing niet eens meegenomen, joh. Oh, dat is niet de Thing, ik wou al zeggen. Nee, Thinner. Ik schrok al. The Thing? Nee. Ja, ik wou al zeggen, ben ik nou helemaal in de war? Nee, gaat goed. Nee, dat is een andere afdeling. Die behandelen John Carpenter. Gaan we het ook nog een keer over hebben. Maar dit hebben we volgens mij nou wel gecoverd. Dat denk ik ook. Spreek je de volgende keer. Absoluut. Bedankt.